bij zit. Nee. Gemcafé is beter toch dan dit. Ja. Maar als ik het controleer, moet ik ergens anders heen. Dat zien de feiten, dat moet ze weten. We kunnen brieven of completen, of waar we staan heen, zo niet dan gewoon mee. We kunnen samen door einde, heel erg bewegen, is eine zegen. We komen straks ons bal weer tegen. Dat zien de feiten, dat moet ze weten. Dan is het vastelovend vuur. Dat ze woont is gewoon familieklep. Nee. Kijk eens even, hebben die geappt. Maar ja. Die zien op een goeie wij. Ja, dan moeten we waar mee. Dat zien de feiten, dat moet ze weten. We kunnen brieven of completen, of waar we staan heen, zo niet dan gewoon mee. We kunnen samen door een deur, heel erg bewegen, is eine zegen. We komen straks ons bal weer tegen. Dat zien de feiten, dat moet ze weten. Dan is het vastelovend vuur. Zeg me Gens, ik weet het echt niet meer. Oh, nee. Zien we heen over een tweede keer. Ja. Als ze heen al is geweest, ja dan werd ze waar ze is. Dat zien de feiten, dat moet ze weten. We kunnen brieven of completen, of waar we staan heen, zo niet dan gewoon mee. We kunnen samen door een deur, heel erg bewegen, is eine zegen. We komen straks ons bal weer tegen. Dat zien de feiten, dat moet ze weten. Dan is het vastelovend vuur. Dat zien de feiten, dat moet ze weten. We kunnen brieven of completen, of waar we staan heen, zo niet dan gewoon mee. We kunnen samen door en deur, heel erg bewegen, is eine zegen. We komen straks ons bal weer tegen. Dat zien de feiten, dat moet ze weten. Dan is het vastelovend vuur. Dan is het vast, dan is het vast, dan is het vastelovend vuur. Ja, het was Joek zeg.